E volte 15 meter daarna doorzitten. E volte 15 meter daarna doorzitten. Wel lang. Huh? Daarna AF arbeidsgalop links. AF arbeidsgalop links. BEB grote volte met middengalop. Ja, kom maar. BEB grote volte met middengalop. MCH arbeidsdraf. MCH arbeidsdraf. HXF hand veranderen met middendraf. HXF hand veranderen met middendraf. Voor A doorzitten, A afwenden. Goed zo. Goed voor zo. A doorzitten, A afwenden. En arbeidsstap. Arbeidsstap. Goed zo, maat. Goed zo. Ik zeg hij halt houden en groeten. Nou.